Hoi allemaal, heel super leuk dat je kijkt naar een nieuwe Vlogmas vlog. Het is vandaag zondag, let nu op hoe ik eruit zie. Ik ga mezelf namelijk nu helemaal klaarmaken voor het 21 dinner. Ik praat er echt letterlijk al een week over, maar ik heb er heel veel zin in. Ik ben heel benieuwd. Maar ik moet even wat aan mezelf gaan fixen, want dit ziet er natuurlijk niet uit. Dus ik ga mijn haren doen, mijn make-up, ik ga mijn outfit uitzoeken met jullie en ik ga mijn nagels ook doen. Ik moet ook nog de vlog editen. Voor vandaag, dus voor de zondag, dus die voor jullie gisteren online is gekomen. Want deze video komt op maandag online en ik ben weer een beetje laat. Dus ik hoop dat ik hem nog op tijd afkrijg, zodat hij online kan. Maar we gaan even wat doen aan dit gezicht, want ik ben net een spook. Dus ja, ik neem jullie gezellig mee in mijn Get Ready With Me voor een 21 dinner. En ik ga jullie natuurlijk ook meenemen tijdens een 21 dinner. Dus heb je er zin in, doe je duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren en dan gaan we nu snel beginnen. Oké, ik ga even beginnen met mijn dagcreme. Ik gebruik altijd deze en hij is echt letterlijk bijna op. Dus ik weet niet eens of hier nog wel wat uitkomt. Oh jawel, er komt nog wat uit. Het is echt, ik doe zo lang met zo'n dingetje, zo'n tubetje. Dat is echt niet normaal. Maar ik ga even beginnen met een dagcreme, want dan kan die alvast intrekken. Zo. Nou, ik kom net terug van onder, want we hebben even snel het cadeautje van Sienna nog verder ingepakt. Met dat folietje eromheen en een strikje. En het ziet er nu echt super leuk uit. Ik heb ook de kaart even geschreven. En nu ga ik door met mijn haren. En ik weet dus nog niet wat ik aan wil doen. Of in ieder geval, ik heb wel al een beetje een idee. Ik denk dat ik ga voor het witte pak. Ik vind het wel een beetje spannend, want we gaan natuurlijk eten. En wit, maar ik ga dat denk ik gewoon doen. Hé, hey, daar hebben we die om. Hey. Hey. Dus ik denk dat ik voor het witte pak ga. En dan moet ik nog even kijken welke top ik doe. Ik doe of die rode met die pailletjes. Of die soort van groene. Maar ik wil mijn nagels dus ook rood doen. Dus in principe is het dan wel leuk als ik dat witte pak heb. Met die groene top en dan rode nagels. En dan een wit tasje. Dat is denk ik wel heel erg leuk. Maar ik ga even kijken. Ik ga nu in ieder geval eerst mijn haren doen. Want ik heb echt een zieke bobbel door het slapen. Want mijn haar was nat gisteravond. Dus... En zoals gewoonlijk zijn Dion en ik weer een beetje laat. Dan krijgen we allebei weer stress. Of ik in ieder geval wel. Want we hadden vandaag echt veel te laat uitgeslapen. We werden om 11:30 wakker of zo. En het is niet alsof we heel laat zijn gaan slapen. Volgens mij gingen we rond 1 uur slapen of zo. Maar we hadden geen wekker gezet. En dat is natuurlijk niet slim. Want dan ja, word je laat wakker. In ieder geval wij. Ik ga in ieder geval mijn haar even borstelen. Oh, ik heb veel haar in die borstel. Gadverdamme. Zo is hij weer een beetje leeg. Ik ga even mijn haar borstelen. Ik heb hier ook een spiegel. Ik heb ook alleen maar mijn steltang meegenomen, want ik wilde mijn haar toch niet gaan krullen. Ik vind stel dan net wat chiquer of zo. En dan doe ik eventjes een olietje in, want dit is gewoon heel chill voor mijn haren. Gewoon omdat het mijn haar lekker zacht wordt, maar het gaat dan ook echt super lekker ruiken daardoor. En het is ook goed voor de hitte, dus als een soort heat protector. Dus vooral goed natuurlijk in de lengtes, of eigenlijk alleen maar in de lengtes en hier bij de punten. Och, dit ruikt zo lekker, dit spul. Dat kan ik jullie echt allemaal aanraden. Het is dus BioSilk. Kun je gewoon kopen bij de Douglas en zo. En dan split ik dus mijn haar op in 2 delen. En dan ga ik het gewoon per kant zo een beetje stylen. En ik ben dus vooral heel benieuwd naar wat de rest aan heeft. Ik vind dat zo leuk, ik ben echt benieuwd. Nou, zo ziet het er wel goed uit. En dan ga ik nu even mijn outfit aandoen, zodat ik alvast mijn make-up kan doen. Oké, hier kun je een beetje zien wat ik nou allemaal heb meegenomen. Ik heb het ook in die TikTok laten zien, maar ik ben zo erg aan het twijfelen, want ik vind een wit pak dus heel leuk. Die heeft ook trouwens, deze heeft de meeste stemmen gekregen. Groene top met
deze broek en dan ook de witte blazer die erbij past. Maar we gaan natuurlijk eten en ik ben gewoon bang dat ik iets ga knoeien. Maar ik vind het zelf ook wel de leukste outfit. Maar ik kan natuurlijk ook gewoon gaan voor een zwarte pantalon. Dan eventueel met dat topje is ook leuk. Denk ik, ik heb ook een zwarte blazer, maar ik kan ook de rode top erbij doen en dan een wit tasje. Dus ik twijfel heel erg. De jurk gaat hem denk ik niet worden, want ik heb gewoon geen goede schoenen daarvoor. Maar ik twijfel, dus ik ga het even allemaal aandoen en dan kijk ik wel. Oké, ik ben toch uiteindelijk gegaan voor de outfit die ook op TikTok had gewonnen. Dus dat is dit topje met het witte pak. Je moet alleen nog even kijken welke schoenen ik er onderaan doe. Maar ik ga nu even snel mijn make-up doen. Het is nu 14:45 en het begint om 14:30 al. Dus we moeten ook zo alweer weg. Maar ik ga nu gewoon mijn make-up doen, want dat is wel nodig. Mijn haar is dus ook lekker helemaal stijl. Ik heb hier nog steeds wel een bobbel. Dus dat ga ik even proberen nog om weg te krijgen. Maar we gaan beginnen met mijn make-up. Dus ik ga gewoon even dit voor jullie versnellen. Want ik heb laatst al een Get Ready With Me gedaan. En toen heb ik gewoon jullie echt uitgebreid mijn make-up laten zien. En dit is letterlijk precies wat ik daarin doe. Dus laten we gaan beginnen. Oké, ik heb mezelf helemaal klaar gemaakt. Dit is de outfit. Je hebt hem ook wel kunnen zien op mijn TikTok. Maar de meeste stemmen waren over deze outfit. En zelf vind ik hem ook wel het leukste. En ook het meest aan de dresscode. Mijn nagels heb ik dus nog even gelakt. Ze zijn nog een beetje nat. Dus, ik heb wel ergens aangezeten. Ik hoop dat het in ieder geval zo blijft. Ik zal hem even in de spiegel laten zien. Ik heb ook een tasje erbij. Die is van Sterren. Die heb ik gepakt. En ik heb verder wel gewoon mijn Nikes. Maar dat was gewoon wit. En anders heb ik zwarte Dr. Martens of zo eronder. En dat vond ik niet zo leuk. Dus dit is de outfit. Mijn nagels moet ik even. Ik kan niet goed een duim doen. Maar ik zal even de outfit laten zien. Want hij is wel echt heel erg leuk. Zo kunnen jullie de outfit nog een keer in zijn geheel zien. Ik heb deze al een keer aangehaald bij een andere 21 dinner. Toen was het thema white. En toen had ik hier gewoon een andere top onder. Maar nu ben ik dus gegaan voor een groene luktasje erbij. Ah, dit is verder de outfit. Dit is toch leuk? Ja, ik vind hem helemaal leuk. Nou jongens, ondertussen is het alweer wat later. Ik heb ook eerlijk gezegd geen idee hoe lang deze vlog is. Misschien is de vlog wel heel erg kort, misschien ook niet. Ik zie dat mijn camera knippert. Nou, mijn batterij was leeg, maar ik heb even een nieuwe erin gedaan. Ik heb net mijn make-up afgehaald, dus vandaar dat mijn ogen en mijn huid er heel rood uitziet. Ik heb dat echt altijd, vooral in de winter is het altijd extra erg. Maar toen we thuis kwamen van het 21 dinner, wat trouwens echt super leuk was. Het was heel gezellig. We hebben gewoon heerlijk gegeten. Italiaans allemaal dus. En vegan ook. Dus dat was ook voor de eerste keer eigenlijk dat we
alles vegan hadden gegeten. Vegetarisch. Ik weet niet of dat hetzelfde is. Vegan is trouwens heel iets anders. Ik bedoel vegetarisch, sorry. Geen vlees en vis. Maar dat was heel erg lekker. We hebben daarna dus een spelletje gespeeld met z'n allen in Teams. Dus dat was ook heel gezellig. En toen zijn we naar huis gegaan en ik moest nog die video editen. De mega shoplog, die is voor jullie gisteren online gekomen. Dus die heb ik helemaal afgewerkt. Dat duurde echt nog letterlijk 1,5 uur. Het is nu alweer 9:30. Dus ik heb net tanden gepoetst, make-up afgehaald. Ik ga nu mijn pyjama aandoen en dan ga ik lekker in bed liggen met Dion. En dan gaan we gewoon lekker YouTube filmpjes kijken en zo. Want ik ben echt kapot. Morgen moet ik ook weer poetsen. En ik blijf vandaag nog ook gezellig bij Dion. Maar morgen heb ik maar 1 adresje. Eigenlijk zou ik er 2 hebben. Maar eentje vroeg of ik ook een andere dag deze week kon. Of volgende week. Dus dan ga ik dinsdag of donderdag. Ik moet dadelijk even in bed ook een planning maken voor de voor aankomende week. Want dat is letterlijk alweer de laatste week voor Vlogmas. Dus we hebben echt nog maar een aantal video's te gaan. Ja, ik moet wel zeggen 17 dagen tot nu toe. Dit is dan de 18e. En of de 19e is het trouwens. Of de 18e, ik weet het niet. Maar in ieder geval, het is wel veel werk. Maar ik vind het wel heel erg leuk. Maar ik moet eventjes alvast plannen wat ik volgende week dus nog wil filmen. Want het is bijna kerst. Oh my god, dat kan ik ook echt niet geloven. Ik heb trouwens gisteren ook dit boek uitgelezen. Dat wilde ik ook nog even met jullie delen. 5 Survive van Holly Jackson. Ik heb hem 4 sterren gegeven. Dit was echt een heel leuk boek. Vooral als je even snel een boek wil hebben. Wat je gewoon snel uitleest. Het is ook young adult. Dus als je wat jonger bent, zou ik deze ook zeker aanraden. Vooral als je deze serie bent. In het Nederlands hebben ze deze boeken ook. Ik weet niet of ze deze in het Nederlands hebben. Maar deze serie van haar is heel bekend. Het is een moordgids voor lieve meiden volgens mij. Meisjes dacht ik. Maar echt een aanrader deze. Maar ik ga nu deze vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. En ik hoop dat jullie het leuk vonden om gewoon gezellig met mij mee en get ready with me te doen. Dus gewoon gezellig samen klaarmaken. En daarna ook het 21 dinner. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vond je deze vlog leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren mocht je dat nog niet hebben gedaan. En dan zie ik je hopelijk morgen weer bij een nieuwe vlog. Doei!